Die wil ik ook. Het spannendste wat hier kan gebeuren is dat het paard wat gisteren daar stond, vandaag hier staat. En dat is, ja, vind ik heerlijk. Het gekke met schrijven is dat het eigenlijk helemaal niet zo heel lang duurt. Je kan niet 9 uur of 10 uur achter je laptop zitten. Je hebt ook heel veel tijd nodig om een beetje na te denken en ook te bewegen. En dat gebeurt dan hier eigenlijk. Ik ben dus echt zeker 2, soms wel 3 uur op een dag gewoon aan het lopen. Soms schaam ik me daar bijna een beetje voor hoe routineus ik dat zeg maar doe. En ik loop dus ook altijd gewoon hetzelfde rondje. Voor mij, als je iets wil maken, is het heel prettig als alles eromheen precies hetzelfde is. En je daar niet over na hoeft te denken. En dat maakt dat soort van de rest heel geleidelijk gaat. En goed gaat. Dan daar mag het allemaal ontsporen en mislopen. En ja, echt alle uithoeken van mijn eigen brein en verbeelding verkennen. En in het echte leven moet het dan allemaal eigenlijk gewoon heel rustig verlopen. Weinig prikkels. Dat is ook zo fijn überhaupt gewoon van deze plek. Oh wauw. Kijk, we zien hem goed. Jeetje. Zag je die sprong? Wat te gek zeg. Als je vraagt waarom ik schrijf, er moet wel iets zijn waar ik me kwaad om maak. Of waardoor ik voel van, oh, dit is iets wat niet gezien wordt in de maatschappij. Of een stem die verdrukt wordt. Iets wat ik wil uitvergroten, waarvan ik voel van, oh, dit krijgt niet genoeg aandacht. Of dit klopt niet, iets waar ik buikpijn van krijg. En als ik daar goed naar luister bij mezelf, dan wordt het een goed verhaal. Ja. Tegelijkertijd zijn het ook vaak hele persoonlijke, autobiografische zaken die je vertelt. Ja, klopt. Ja, omdat ik denk, ik zie mezelf volgens mij ook een beetje als een soort laboratoriumrat in de wereld. Dat ik denk van, oh, hier heb ik soort van zoveel toegang toe tot deze vrouw. Die best wel veel heeft meegemaakt. Ik praat nu heel raar over mezelf in de derde persoon. Maar om een beetje aan te tonen dat ik mezelf ook als een onderwerp gebruik. Dus oké, ik heb een dode vader. Ik heb verkrachting meegemaakt. Hoe kan ik dat gebruiken om iets te laten zien van hoe de wereld in elkaar steekt? Hoe kan ik zorgen dat iets wat klein is en wat misschien specifiek voor mij geldt, ook iets groters kan worden? Hoe kan ik zorgen dat dat een herkenning oproept? Ik dacht eerst, ik wil actrice worden. Dat is iets wat ik niet ben en wat ver weg ligt. En schrijven, dat ging allemaal zo gemakkelijk. Ik kreeg gelijk na de middelbare school eigenlijk een baan aangeboden op mijn 18e bij het Parool. Dus ik dacht gewoon van, oh ja, het gaat allemaal te makkelijk of zoiets. En toen pas, ja, ik denk zo op mijn 20ste of zo, of 21ste, dat ik dacht, ja, maar het is ook een teken dat het allemaal zo gemakkelijk gaat. En toen denk ik dat ik het wel omarmd heb. Zonder zou ik ook helemaal niet kunnen. Ik voel me niet goed als ik niet kan schrijven. Ik ben toch wel een activistisch wezen. En als dat dan, als ik daar geen plek voor kan vinden in mijn schrijven,
ja, dat voelt niet goed. Dan snap ik niet meer helemaal wat ik op de wereld aan het doen ben.